mij mijn eerste bakje Eritrese koffie bij de Night thuis. Nou, dat is nog een hele happening, hè, voordat die koffie klaar is. En ik facetime met de band van Hiam, die nog altijd in Syrië zitten. Ik vind het dapper hoe zij als online mem, zoals ze zelf zei, de moed erin houdt. Ja, wat? Milad, de Night, Hiam, Ahmad. Nije Friezen die hier een nijbesteen opbouwen. Zij willen graag aan het werk en de vraag naar personeel is grut. En toch komt dit net goed bij elkaar. Hoe kan dat? Ik volg hier de deelnemers een heel jaar lang in hardenziektocht naar werk. In de Summer School worden zij kleerstoomd, met help van coaches, gastsprekers en boxers. Zal het ze slagje om werk te komen. Het is intussen september. Het officiële pad van de Summer School zit erop en de deelnemers krijgen haar certificaten. De eerste successen ben ik al. Ja, dit is de laatste Summer School dag. De laatste officiële dag van de Summer School. De lessen, de inzichten. De deelnemers hebben cv's maken. Wat voor werkervaring heb je? Sollicitatieparteren oefenen met een acteur. Hoe LinkedIn werken. Moet ik eerst toevoegen? Oftewel een heel soort stappen zet en haar zelfs ontwikkelen. Ik vind jullie stuk voor stuk. Ben ik eigenlijk wel een beetje van jullie gaan houden. Voor deze voor jou, alsjeblieft. Dankjewel. Ja, je bent altijd enthousiast, je bent vrolijk. Ik heb echt een persoonlijke verhaal, heb ik jet. En daarmee merkte ik echt van zo, nou, wij hier in Nederland vinden we dat we het soms wel lastig gaan met het vinden en behouden van werk. Maar als het zoals wat voor obstakels zij er nog extra bij gaan krijgen, dan haak ik heel soort respect erin van de meesten. En dat ze desondanks trobbelen gaan. Wil je danken? Oebele zocht een groep loyale werknemers. Een groep die, als er de tijd van nimst, ik mooi taal, een belangrijke bijdrage leveren kan. Als er een hart voor haast. Ik kan me voorstellen dat het net binnen elk bedrijf heel praktisch op te lossen is. Maar als het een groter bedrijf haast, denk ik zeker dat teams ik kerst trainen op hoe maar verschillende in cultuur om te gaan. En ik geloof ook heel erg dat dat de toekomst is. Dus dat ik steeds meer, misschien op het gebied van klimaat, komen hier steeds meer vluchtelingen. En dat is ik net onze verdienste om te zeggen, wij wonen hier, dus dit is ons gebied. Ik vind dat we de wereld samen, ik mag het delen en ik op dat gebied. Het zit erop. Ze horen begeleiding van coaches, maar Gino vooral haar eigen paard. Wij hadden een mooie rondleiding. Ahmad zocht kansen op het provinciehuis. Ze ziet je statushouders die meedoen willen een traineeship projectleider. En dan ga ik eindelijk bij Hiam thuis aanpraat. Vreun van de kerken haar helpen met dit huisje en de inrichting. Een soort gewot komt van de kringloop. Zonder eigen wenten in de ginkans op een gezinshereniging. We bezieken je haar band te facetimen. Hallo. Dat slag het alleen nog als er goede verbinding is. Hallo. Mama, We praten over hoe mooi haar dochter teken je Kim en hoe leuk haar zwansje skeken vindt. Maar net hoe de oorlog. Of dat mem 4 voet is. Isma Miranda. Otherwise we will cry and suffering, so... It's better to do not so. Yes, for sure. And in the future we can talk over and explain what happened and understand too much things. But for now, I keep the emotional side, yeah. Calm down. Okay. Do you want to become an artist? Ze praat over hoe te duiven. Ze stimuleert ze om binnendoor haar zelfs te vermaken, terug te tekenen, jermbandjes te maken. Ik kan me als mem eens net indenken hoe dit wezen moet. I have two choices. I can fall in depression and crying and get sick. And I can be strong and fight and find a job and bring my children safe. So if you are in my place, what you will choose? Oer haar vluchtje vanuit Syrië zei ze net meer als I didn't came the easy way. Meer wil ze net vertellen. En ze hoopt dat haar band gauw via het vleentuig komen kennen. Keurig, ga dat erdoor van hier. Alsjeblieft. Je wat wil graag taxichauffeur worden? Nou, dan maak ik maar even een proefrit met hem. Begin je nu met de opleiding? Ja, ik heb een paar maanden al begonnen met opleiding. Ja. Ik denk hier... Passen we hier tussendoor? Nee.
Nee, we moeten geen ongeluk hebben nu. Nee. Maar we kunnen wel hier, die kant. Oh ja. Even gewoon een illegaal stukje. Moet snel een oplossing vinden voor Heel de goed. problemen. Ja, dat was heel goed. Ja. Want je was ook taxichauffeur, hè? Ja. En was dat anders in Palestina? Hoe? Ja, zeker anders. Regel anders. Hier heel veel regels. Hier zijn veel meer We hadden regels. geen fietspad of zeg maar. Geen trein, geen burger open en zo. Dus Oké. hier echt Hier anders. is het verkeer echt moeilijker. Ja, Nou, Ja. keurig op tijd. op tijd. Meneer, dank Wij u zijn wel. klaar. Stuur maar een rekening. Dank je wel. Hey. Hij is druk ondergong met theorie en praktijk. Hij heeft mij verteld dat 26 september nog een keer theorie-examen gaat doen. En moet nog hard studeren, hard oefenen. Ik hoop dat dit keer gaat lukken. En dit is je moeder, hè? Ja. Hallo. En dan ben ik eindelijk bij de Nij thuis. Ze is hier 4 jaar flink met haar mem. Ze had altijd een soort verteld op de zomerschool oer haar mem. Dat ze daar verzwargt en dat ze daarom ik in de ouderijn zwarg wil. Ik wil graag naast die werk BBL doen. Werken en de leren. Ja. Ja, ik ga kijken wat gaat gebeuren. En dan ga je een opleiding doen Ja. in de zorg. Ja. En daar ja. ook een soort van stage lopen. Ja, denk ik vanaf september tot november stage doen. Die bedoel ik, die proef. Zij was in Ethiopië. Ze liet me foto's zien van Beppe, die nog in Eritrea is. Ja, mooi. Ja. Nou, leuk ook dat we je oma gezien hebben, Denijt. Ja. En er staan ik prachtige oude foto's in de kast. Ik vreeg je hoe het zit me huid, maar daar wil ze net over praten. Dit heb ik nog nooit gezien. Ja? Dat heb je nooit maken. Als we klaar binnen maar interviewen, liep het de night los te komen. Wordt hij wel warm mee? Ze vregen dat ik Eritrese koffie wil. Nou, dat is een hele ceremonie trouwens. Moet ik op tafel zetten of proeven? En weer valt mij op hoe gastvrij ik ontvangen word. Dat ze de tijd nemen, dat ze eten maatje. Oh. Ik leert de night mij worden in haar taal, Tigrin. Hada telesta. Hade teleste. Hada klita Hade krette. telesta. Ja, dat valt net aan. Ik begin nog meer te begrijpen hoe dreig het voor haar wijze zal om uw taal te leren. Hade krette celeste. Tom? Tom? Zeg ik Tom? Ja. Tom! Tom! Bedankt voor de koffie. Ja, ik vond het heel leuk om zo te zien. En mee te maken. Milad rent intussen 2 dagen in de week een stage bij deze apotheek in Leeuwarden. Maar je past hier wel, het klopt wel, of niet? Als je hier zo ziet staan, dan denk ik ja. Ja, en dat is een rustige plek, een veilige plek voor mij. En met zoveel aardige, Friese mensen. Ja, het is gewoon een genot om naar hem te zien. Hoe gedreven dat er mij bezig is. Ja, en hij kent het heel goed. Ja. Wat brengt er dit team? Ja, enthousiasme. Van wat hij, die enthousiasme die ermee heeft, hoe gedreven dat het ermee is. Ja, leuk. Hartstikke mooi. En wat doet dat met jou? Hoe kom je thuis na zo'n dag? Ja, ik voel me echt goed. Ik ben vanzelf tevreden voor mijzelf. Nou, vandaag ik kan bijvoorbeeld die heeft gedaan of die heeft gedaan. Of ik heb er zo'n ding geleerd van die assistenten. Nou, in de vakantietijd had er ons wel werk uit handen genomen, zodat we die rustiger terugkomen binnen. Hij had het ik van me kon krijgen om de opleiding te doen. Ik ben gewoon in het onderweg. Ik wil graag die doel klaarmaken en dan die komt.
Ik wil hier werken. Dan zegt Matten, dan moet je taal nog wel iets beter. Ja, ik ga doen met hier veel oefenen, met leren met nieuwe woorden.